Ja, of dat die eerste tel, mist hij dan nog iets, die eerste tel? Ik vind het wel fijn dat die bas dan begint. Rustiger op de nacht. Beginnen met de drums. Juris. Komt er een basje bij. Gitaartje erbij. De toetsen hoor. Misschien ook En de blazers. Bram moet al zoveel gedaan zweren. Zeker, de inleving moet erin zitten. Ja, zeker. Je moest de inleving huren in de plaat. Dit is de studio hoe het allemaal gebeurt, jongens. Vergeleken met de vorige plaat is deze toch iets magischer. Ja, we zien veel meer bezig met experimenteren. Hebben er geluidjes in. Er is er ruimte voor effecten. En ik denk dat het ook wel een toegevoegde waarde kan zien. In ieder geval erg mooi kan weren. De mensen die in de Domein zijn geweest bij ons concert, die hebben al een beetje kunnen proeven van wie het album dan een beetje gaat weren. Maar meer verklappen we ook niet. Want achter deze wereld zonder kleuren. Die was nice. Want achter deze wereld zonder kleuren. Ja, en Paul is dit dan door in de studio te zingen en wie zit hier dan alleen maar commentaar te geven op wat Paul aan het zingen is. Daarom ben ik niks zo moe. Commentaar, verbeteringen, zo wil ik het liever noemen. Mentale steun. En ik neem het suggesties. Was iets met eens doen Of niet. Ja, maar vindt ze dat dan mooi? Ik vind hem er 2 keer een beetje hangen, dat vind ik niet mooi. Nee, precies. Want het is koud, het is bevroren. Dat vind ik ook niet mooi. Iets Nee, ertussenin maar nu, misschien ja, wel. oké, dit is dan de andere uiterste. Ja, Maar ja, nu ja. trekt ze hem heel lang. Ja. Ja, laten we zo. Ja. Het is koud, het is bevroren. Oh, lekker errie hoor. Dat is wel beter, ja. En cut.